Huh? Doe je mama aan. Oh ja. Dus, ik heb hem. Hier. Hier al langs? Ja, anders fietsen we. Ja, doe maar. Ik loop er gewoon niet langs. Ton en Truus zien het, hè? Nou, ze zit taart aan het scheppen. Ik doe heel flauw, hè? Hallo. Nou. Ik ga een beetje Nederlands zeggen. Hè? Wat is dit? Ik snap er echt helemaal niks van. Wat is er gebeurd? Je hebt het gewoon eerder al. Je bent gewoon teruggekomen. Wie weet dit allemaal zo? Nee, nou, niemand in Nederland. Iedereen in de schaduw. Zeg maar ja, Oh ja, hij staat aan. Oh, nu al? Ja. Oké. Oké, hey lieve Suus. Nou ja, dit is de laatste plek waar we elkaar zagen. Dus vandaar dat je me nu ook weer als eerste ziet. Ik hoop dat je heel snel terugkomt in Nederland. Want ik heb hier lekkere Nederlandse chocolaatjes. En die zul je vast ongelooflijk gemist hebben. En dan kunnen we weer eens kijken. Chocola. Ja. Hij ziet het al, hij ziet het al. Oh, hallo. What the heck? Wat? Ik wist het al. Nee! Ja. Doe maar.